Ik kon niet meer lopen, heel mijn benen lagen open. En mijn gezicht, ja, allemaal littekens ook nog. Dus ik moest eigenlijk weer van nul beginnen. Toen ik 10 jaar was, begon ik met kickboksen. Ik was best wel een probleemkind vroeger. Niet echt probleemkind, maar ik was lastig. Dus mijn vader zei, ga maar op kickboksen om mij energie in kwijt te raken. Ik kwam bij een grote sportschool terecht, dus ik ging eigenlijk streetdansen. Dat is wat ik wou toen. En toen zei mijn broer, nee, joh, je moet een vechtsport gaan doen. Daarna kickboksen. Eerste les was ik gelijk verliefd. Ik heb 3 lieve broers die echt altijd voor me klaarstaan. Die supporten mij ook heel veel met trainingen in mijn wedstrijden. En mijn zus, ja, die helpt me ook met heel veel. Ja, ik vind dat helemaal geweldig, want iedere keer komen vrienden naar hen toe. Hé, wanneer moet je zusje weer vechten? Hoe is het met je zusje? En dat vinden hun ook wel leuk. Tuurlijk, maakt hen ook blij. Ze zien mij op tv. En ik zei vroeger al tegen hun altijd van, kijk papa, ooit kom ik daar op tv, ga je naar mij kijken in plaats van naar deze mensen. Toen zei hij van, ja, daar lachte zo van, ja, dat zal wel, maar kijk, we zijn al een paar jaar verder en hij heeft me echt vaak op tv nu kunnen zien. Want eerst had Glory ook geen dames en nu... Ja, ik heb dames eigenlijk... Ik was de eerste vrouwelijke vechter van Glory. Toen kom ik daaraan. Dus ik was er helemaal klaar voor. Ik was al ingetaped en ik had mijn broekje al aan. Eindstand, mijn tegenstander was er niet meer. Die wedstrijd ging niet door. Dat vond ik echt erg. Hè? Want ik was er helemaal klaar voor. 2 maanden later had hij weer een nieuwe wedstrijd voor me. Door heel veel zenuwen had ik die verloren. En die meisje was ook veel meer ervaren en ouder als mij. Sindsdien heb ik echt bijna niet meer verloren. En op een gegeven moment... kreeg ik alleen maar oudere mensen. Ja, voor mij maakte het er eigenlijk niet uit. Ik zeg altijd, leeftijd is maar een getal. En ik was nooit bang, dat was het. Die bangheid had ik niet. Mijn vader zei ook altijd, je bent nooit bang. Ben je wel een meisje of zo, dat je nooit weet, toch? Normaal jongens zijn nooit bang. Ik zeg, maar jij flikt gewoon alles. Je bent gewoon niet bang. Toen ik die ongeluk had gekregen, toen werd ik wel een beetje met dingen bang. Ook met autorijden. Ik zei altijd heel hard. Hij zei altijd tegen mij, niet hard rijden. Want het kan zomaar... Ongeluk zit in een klein hoekje. En sindsdien is het eigenlijk een beetje dat ik wel die bangheid van wel voorzichtiger zijn. Ik moest hier tegen een meisje van Hemmers Gym. Dat was hier kickboxschalen. En dat zou mijn laatste B-wedstrijd zijn. Dus voordat je de prof ingaat. En die won ik in de tweede ronde op gesprongen knie. Toen kreeg ik die aanvraag van Glory gaat met dames beginnen. Zou jij misschien willen vechten? Maar toen hadden ze mij op een reservelijst. Want iemand anders zou wel vechten. Maar op een gegeven moment die meisje had afgezegd. En de laatste 2 weken had ik de kans om in te vallen. We zijn gegaan en toen helaas wel verloren. Maar op zich wel een goede wedstrijd neergezet. Ik was 18 jaar en voor mij was dat al ooit een droom om zoiets mee te maken. En toen kreeg ik die kans op mijn 18e naar Amerika voor mijn debuut. Ja, mooier kan niet eigenlijk. Je met 100% volle vertrouwen die wedstrijd in. Alleen tot ik die hoek kreeg. Toen had ik nog steeds vertrouwen, want ik stond gelijk op. Want ze zeiden ook van, ik weet niet wat mooier is, die hoek of dat Esma gelijk zo opstond. Ja, ik vond het wel echt erg, want terugweg, toen we terugvlogen naar Nederland, barstte ik uit in tranen van, deze wedstrijd moet nog een keer opnieuw. Ik heb het gewoon geaccepteerd. Ik ben nog steeds best wel de jongste van hun, denk ik. Want ze zijn allemaal veel ouder. Anissa Max is de kampioen, 32 jaar. Dus ik heb nog alle vertrouwen dat ik ooit nog die belt kan pakken. En ik stond op ranking 4 en ik was 18 jaar. Dus ik heb nog de kans van mijn leven. Zeg die bitches af. Ik zeg die verder kan maar. Al mijn babyfoto's en zo, die heb ik ook niet meer, want het is ook allemaal afgebrand. Toen die huis van ons verbrand was, toen zaten we ook alleen maar even bij buren een tijdje. Totdat we ons eigen huis kregen, want je kan niet 1, 2, 3 een huis krijgen. Ik kwam bij de sportschool, ik had ook geen kickboxspullen meer, ik had helemaal niks meer. Geen handschoenen, geen scheemschermers. Maar ik vond het ergste dat al mijn prijzen waren afgebrand. Dus niet allemaal, maar het meeste. Ik heb nog een paar proberen te redden. Toen ik daar in die huis binnen mocht komen, eindelijk zag ik nog een paar op de grond liggen. Ik dacht, die gaan met me mee. Heb ik ze nog snel schoongemaakt. Ik had zo'n kast dan helemaal vol met prijzen. Als ik dan naar kijk, dan is het toch wel je trots. En als dat dan er niet meer is, dan denk je van ja, het is wel jammer. Elke wedstrijd is gewoon een les waar je van leert. Als ik dan een beker zie, dan denk ik van in die wedstrijd heb ik dit en dit gedaan. En dat had ik anders kunnen doen. Net zoals nu, als ik naar deze belt kijk, dan die wedstrijd komt gelijk in mijn hoofd.
Ik weet precies gewoon hoe die dag is verlopen, hoe ik die belt heb gewonnen. Dat brengt gewoon momenten naar boven. Ja, die wedstrijd is echt goed verlopen. Ik heb die gewonnen in de tweede ronde. Ook met een gesprongen knie. Ik was altijd maar op die knieën. Scheurde ook bij haar open. Gelijk wedstrijd gewonnen. Daar was ik wel blij mee. Heb ik daar 3-4 wedstrijden gedaan. Had ik allemaal gewonnen, dus ik werd daar favoriet. Had ik het toernooi gewonnen en toen ik die toernooi had gewonnen, zou ik eigenlijk een paar maanden later voor de wereldtitel vechten. Ik kwam terug en een week later kreeg ik die auto-ongeluk en toen kon ik niet voor de wereldtitel vechten. En dat vond ik echt erg. Voor mij was het echt een traumatisch moment, want ik ging met 130 kilometer over de kop. Dat is niet zomaar iets, ik was bijna dood. Dus ik moet van geluk spreken dat ik hier nog zit. Ik kon niet meer lopen, heel mijn benen lagen open. En mijn gezicht, ja, allemaal littekens ook nog. Alles opnieuw leren. Ik kon ook niet meer op één been staan. Ik kon niet meer snel lopen, ik kon niet meer rennen. Dus ik moest eigenlijk weer van nul beginnen. Ja, revalidatie was echt heftig. Want ik heb traumatisch gewoon heel veel schade opgelopen. Ik heb echt bijna 3 maanden of zo heb ik gewoon alleen maar thuis gelegen, in bed. Ik kon niet naar buiten, het was echt heftig. Psychologen die kwamen allemaal naar mij toe om met mij te praten, maar ik kon niet praten, want dat heb ik vroeger nooit geleerd om te praten. Ik deed altijd uit, dus op een gegeven moment moest ik met hun praten. En toen gingen mij zo rare vragen stellen, dus werd ik nog bozer. Ging ik alleen maar boos weg daar. Dus toen wou ik ook niet meer daar naartoe. Maar eindstand had ik dat wel moeten doen, want ik merk nu wel in mijn leven dat ik dat wel nodig had misschien. Gewoon dat praten, dat uiten, want dan uit je toch wel iets. Ik propte gewoon alles op totdat ik op een gegeven moment uitbarstte. Op een gegeven moment dacht ik van ja, daar gaat mijn droom. Ik was er bijna, maar net niet. En toen dacht ik bij mezelf, dat gaat niet gebeuren. Ik ga er gewoon 100% weer voor. Ik weet dat ik het kan, ik weet dat ik terug kan komen. De dokter zei tegen mij, je hebt sowieso 2 jaar nodig voordat je ooit weer wat kan. Ik zo tegen hem, nee, 2 jaar is veel te lang. Ik ga er alles aan doen. Dus ik ging elke dag die revalidatiecentrum opbellen. Ik zei, hallo, ik kom er niet aan. En dan zegt hij, nee, maar je moet pas volgende week. Ik zeg, nee, ik kom nu. Maak maar een afspraak voor mij, want ik wil zo snel mogelijk weer topsporter zijn. Ik wil niet hier in bed blijven liggen. Het werd helemaal gek voor mij. Ja, binnen een jaar kon ik weer alles. Maakt me boos. Ik denk dat je dat ook wel aan mij ziet gelijk. Dan denk ik van, ik had er al kunnen zijn, maar helaas. Ik geef het wel een plekje, maar soms is het gewoon heel moeilijk. Het is moeilijk om een plekje te geven. Omdat je er altijd aan blijft denken. Als iemand bijvoorbeeld nu, als ze mij zien, hoe gaat het? Ben je al teruggekomen van de auto-ongeluk? En dan denk ik, oh ja, dan krijg je dat weer. En dan denk je er weer aan. Elke ochtend als ik wakker word, kijk ik in de spiegel en zie ik die littekens ook. En dan denk ik, oh ja, het doet me ook pijn, want ik had eerst helemaal geen littekens, niks. En dan heb ik alsnog die littekens in mijn gezicht. Ja, daar word je gewoon elke dag aan herinnerd. En ook als ik bijvoorbeeld aan het trainen ben, krijg ik wel eens last van mijn onderrug. De mentaliteit van mij, gewoon die vechtersmentaliteit. Dat komt bij mij naar boven elke keer, denk ik. Dat is wat mij echt wel zo maakt hoe ik ben. Veel mensen hadden het dan opgegeven en ik heb dat niet gedaan. En ik zal het ook nooit opgeven. Ik zal pas opgeven als die wereldtitel aan deze kant zit. Ik ging met 60% die ring in. En eindstand heb ik die wedstrijd ook nog eens gewonnen, maar toen kreeg ik die niet, omdat die meisje van daar was. Dan trekt ze haar voor. Dus toen hebben ze haar de winst gegeven. Je ziet ook gewoon op social media, overal staat gewoon van, ja, zij heeft niet gewonnen. Niemand wil ook met haar op de foto. Zij voelde daar ook niet echt dat ze had gewonnen. Terwijl ik nog niet eens 100% scherp was. Ik kon niet veel. En ik moet ook nog eens wereldtitels met 5 rondes. Heb je 5 rondes om te vechten in plaats van 3. Dus dat was nog extra zwaarder. Maar ja, ik heb die kans gewoon genomen. Net zoals ik vaker denk dat ik wel dingen aan kan. Dus ik ging gewoon met volle vertrouwen die ring in. En dan win ik ook nog eens die wedstrijd, maar ik kreeg die belt gewoon niet. Dat was echt erg. Ik barst echt uit tranen van, hey, kom. En hun zeiden ook tegen mij van, ja, je hebt gelijk, maar je krijgt een rematch. Voor mij was het al een winst dat ik daar in die ring stond. En de tweede winst was dat ik gewoon 5 rondes heb volgehouden.
Ja, voor mij was dat al iets groots. Dus die wereldtitel was nog mooier geweest. Eind 2019 heb ik weer een contract weer getekend bij Glory. Ze wisten van mijn auto-ongeluk. Ze hadden mij revalidatietijd gegeven van een jaar. En dan zou ik weer de kans krijgen, want op een gegeven moment waren meer vrouwen gekomen om weer voor Glory te gaan vechten. Dus ik hoop dat ik in deze 2 jaar veel wedstrijden zal vechten. Ja, ik moet nou ook wel afvallen, dus ik moet nog 10 kilo afvallen voor mijn volgende gevecht. Ja, dat is gewoon heel moeilijk. Afvallen is gewoon het zwaarste wat er is. Weinig eten. Heb je ook veel minder energie in de training. Maar je moet gewoon het beste uit jezelf halen. 2 maanden had ik of zo geen cola, gewoon helemaal geen suiker of zo. Alleen maar water, gewone groentes en ja, een beetje kipfilet. En dan gewoon echt droog, gewoon laten stomen jouw eten. Niet eens bakken of zo. Dus dat was echt gewoon vies. En dan, als je dat 2 maanden moet doen, hè, als je dan die cola hebt, dan waardeer je die cola zo. En die toetje, toen die op tafel kwam, ik werd echt blij daarvan. Normaal moet ik die altijd afgeven aan hun, maar niemand mag mijn toetje meer aanraken, hoor. Dat is dan echt het lekkerste gevoel wat je dan hebt. Dan denk je, oh lekker man, dit heb ik wel gemist. Ik wil jou, maar je mag niet met me gaan. Mama ziet dat het is laat. Raak me aan, we kunnen liefde vinden op die danza. Oh ja baby, Uluba, mami ja. Ik wil jou, maar je mag niet. 2019 vond ik echt, was niet echt mijn jaar eerlijk gezegd. Ik heb 2 wedstrijden gedaan, wel allebei gewonnen, maar ja, voor mijn gevoel was dat te weinig en ik had meer willen doen, eerlijk gezegd. Ik hoop in 2020 om veel meer te bereiken, want ik heb echt mijn doelen op papier zwart-wit geschreven van dit moet ik dit jaar halen. Eén doel is wel kampioen binnen 2 jaar proberen om daarbij die wereldtitel te pakken. Ik weet dat die meisje die nu wereldkampioen is gewoon echt heel sterk. Gewoon echt een monster in de ring, maar ik weet zeker dat ik wel daar gewoon tegenover haar kan staan en gewoon 100% voor kan gaan. Ja, ik heb nog wel wat doelen die ik wil halen, zoals ik wil nog een eigen sportschool. Wat ik ooit heb meegemaakt met kickboksen zou ik nog aan de kinderen willen meegeven. Ja, dan heb ik mijn doel gehaald. Als ik bijvoorbeeld ook een kleine meisje wereldkampioen kan laten worden of een jongen, dan heb ik een geslaagd gevoel in ieder geval. Amira vind ik echt een toppertje. Ik heb ook een keer met haar gefitnessd. Die zal de top ook wel halen, zeker. Omdat ze wel die talent in haar heeft. Want soms als ik naar haar kijk, dan zie ik ook mezelf terug. Van toen ik jong was. Inshallah zal ze het ook wel bereiken.